to obstacle number 7. In between, Gail from Stein, competitor number 230, and the fastest time in obstacle number 2, 51.61. In effective incest, Zelfsberg, Gail from Stein. In mission move 2. We zien Axel Holland. Ja, de hele 7, dus de snelste tijd in half met 2 minuten en 3. En het gaat toch wel geswind voor die jonge Zweed die no fear heeft, dames en heren. En natuurlijk met zo'n backstabber achterop, Groen, die navigator is, die allemaal stuurt en doet, dan kun je wel heel veel geld hebben. Die paarden die kennen die stem nog van Thomas Eriksen. Geswind vlot. Axel Holland, de snelste tijd is zo. Wauw. Super, dames en heren, hier is hij. Mooi!